Van harte gefeliciteerd. Je wordt een scheidsrechter. Dit is je 1000ste wedstrijd bij Spuiters. Ja. Hartstikke bijzonder. Ja. 1000 wedstrijden. Ja, dan denk ik, hij wel hartstikke seizoen van nodig. Dat klopt. Ja, hoeveel seizoen door je dat? 27 hier. Alsjeblieft. Heel mooi. Dankjewel. Goed. Bedankt. Daar heb ik nog een mooie onderteken voor jou. Jou het een mooi plakje. Ja. Heel mooi. Nou, dat is bijzonder. 1000ste wedstrijd. Geweldig. Zijn we dat over jou dingen. Je merkt eigenlijk zelf mee. Nou, hoe je met je? Herbert. Hoi, Charling Herbert. Oké jongens. Een bekerwedstrijd. Ja. Een beetje een voorbereiding op competitie. Ja. Hè? Maar is een leuke pot van. Ja. De raken was aanvoeren. Je weet een regel. Je mij alleen binnen komen wat er iets is. Ja. Net te vaak. Maar de rest mij net van. Duidelijk. Maar is een leuke pot van. Bij mij is het niet zeggen. Wat